Goedemiddag en welkom bij het Nijs in het Kwad. Bij 1 op de 5 bregen of viaducten in Friesland is de veiligheid net goed. De provincie en de gemeentes moeten scherper controleren. Dat vindt de inspectie van het ministerie van Verkeer. Squorren, rust en houtrot binnen de problemen dat bregen en viaducten moeten krijgen ha. Maar instatingsgevaar alterneert ondien wordt. De inspectiedienst pleit het voor strengere controles. In Amerika hebben ze bijvoorbeeld een wet die voorschrijft dat iedere 5 jaar een brug van top tot teen wordt geïnspecteerd. Overigens hebben ze iets soortgelijk ook in Duitsland. Daarnaast is het een kwestie van budget. Het waard een list met 65 gemeentes bekend die het onvoldoende scoren op inspecties en onderhoud van bregen. En daarop 2 Friese gemeentes. Het gaat om een stekproef, voor de provincie geen reden om extra maatregels te nemen. Die had al 8 miljoen euro reserveerd voor onderhoud. De bemanning van een vliegtuig dat in de Tweede Wereldoorlog in een stuk Gruyde bij Viewe Delstad is, had een betinkpaneel gekregen. In 1941 was het vliegtuig dat 5 Engelske en 1 Nieuw-Zeelandse militairen in ziet, delsketten troch de Duitsers. Jarenlang wie net bekend waar deze man wien. Na jaren van onderzoek troch een speciale stichting is nou duidelijk worden waar de bemanning van het vliegtuig wie. Ik ben er de nabestienden op spoort om ze te informeren. Gewoon van Harden wie een jood bij de ontbleting van het stinkpaneel. De lichaams van de militairen lezen in anonieme graven in Ljouwert. Doel is nou om haar namen op een graafsteen te krijgen. Bij stellerij uit een hinnenhok in Drachten is van de wanne de kop eraf hellen en binnen de poorten eruit lutsen. Fjouwer hin binnen mijn naam. Eigenaresse van de hin, Tineke Posma, kan als net begrijpen wat er gebeurd is. Zo'n Duts de stellerij zelfs. Ik dacht het is wat stil in het hok. Misschien ben je in de binnengang voor het vieze waar, maar toen zeg ik de wanne lezen. Toen dacht ik, dit is net goed spul. En toen die ik de werkers hier hier. En dan is alles leeg en dan leidde naar een poort. Het hinnenhok staat achter haar huis in de Leijsterstraat in Drachten. Ze is ervan uitzogen dat het nog meesken dien is. De politie had buurtonderzoek dien, maar had nog geen idee wat er achter zit. Toerwinner Cadel Evans docht mooi onder de 30ste profronde van Serusteveen. Het is voor de 34-jarige Australiër het enigste criterium in Nederland. En ook de Friese toppers Luwe Westra en Pieter Wening komen in actie. En verder had de organisatie de toerdeelnemers Johnny Hogeland, Rob Ruig en Bouke Mollema contracteerd. Op 2 augustus wordt in Serusteveen strijden om de gouden fiets. Dit vrachtschip uit Malta had dit weekend in Boppeskiel hout verlen. Skip veert we daarom troch de kustwacht waskogen van 300 pakketten. Het is vooral van Lietseboten gevaarlijk. De verwachting is dat het hout in kwatten op de stranden van de Watereilanden ontspeelt. De monumentale boekenbeam van het Prinsessenhof in Ljouwert is het voor het helle. Om de beam ontaasten is toch zwam, zodat er omvallen kunnen. Troch de zwam verrotje de wattels en de bjemstam. De redenboek stiel jaren onder controle en nou wie het net langer meer vertrouwt. Met name de reuzenzwamaantasting die in het wortelgestel zit, die maakt de boom dusdanig dat hij op een gegeven moment gewoon om kan vallen. Nou, dat willen wij dus absoluut niet. Jerdere protesten in de plannen om de BM voor te heljen gaan neer uit hellen. Roest wordt dat de redenboek tussen de 100 en de 125 jaar oud weer. In kwatten wordt er een nieuwe boek op het iepenvallen plakplanten. Honderden motorboten, sloepen en kano's varen deze weken van stad naar stad door het Friese wetter. Ze binnen van de mond begon om de 22e Alversterrentocht te wetter. En dan gaan ze los. Maar het steert hij achter de eerste eindje voorop. Zet de 6-daagse Var Alversterrentocht uiteen. Uit de Prinsentuin uit Ljouwertwaai varen ze de eerste etappe naar Driels. Het doel van het evenement is deelnemers het Friese wetter te litten. De meeste deelnemers komen van boeten Frieslandwaai. De Var Alversterrentocht wordt om het 3 uur houden. En dan nog tot besluit het waberjocht. Joen en vannacht is het bewolkt, er kan een beetje ruim vallen en het is een graad als 12. En morgen eerst nog wat ruim, letter op het dag komt de zinnen erbij. De wind is zwak ontmatig en het is morgen maximaal 20 graden. En dit wie het Nijs in het Kwad. Meer Nijs, iedereen is het van 6 horen. Dadelijk eerst een waaromblik op het scootjesilm van de Aroniëren en Orensport vanzelfs in Boppenslag. Nog een mooie dag verder.